Hoe komt Henk Damen nou op het idee van, ik moet luisteren, ik ga naar Duitsland toe? Nou, ik heb eigenlijk vroeger heb ik het altijd al gezegd. Ik heb gezegd van, ooit ga ik naar Duitsland. Mijn moeder zegt, waarom dan? Ja, weet ik niet. Ik vind die show zo mooi. Ik sprak geen woord Duits. Maar ik vond het zo mooi, die grote shows daar. En toen kreeg ik de kans om, ze vroegen mij om de liedjes van Semino Rossi voor te zingen. Semino Rossi heeft een Nederlandse cd gemaakt. En die vroegen zo op dat ze vroegen of ik het voor wilde zingen. Iemand die dan goed Nederlands voor kon zingen. Nou, ik zei, oké, doe ik. Toen heeft die manager van Semino Rossi dat gehoord. Frans zelf. En die zei van, ja, die jongen moet naar Duitsland. Want zo'n stem missen we in Duitsland. En van het een komt het ander. Ik heb al 1 singeltje uitgebracht in Duitsland. Laat ons beiden nog maar träumen. Is ook bij TV Oranje uitgezonden. En mijn nieuwe single ligt nu op de plank. We hebben een clipje net gemaakt, dus komt ook uit. En dat liedje heet Wann bist du bei mir? Maar je zei het al, ik spreek eigenlijk helemaal geen woord Duits. Hoe zit dat nu dan? Ja, nu wat beter. Ik heb een weekje in Vught gezeten, in het oud klooster, zeg maar. En dan spreek je wel, dan kan je eigenlijk wel bij helpen in Duitsland. Het is niet dat ik nou echt ik kan echt alles nu. Maar ik kan mij wel goed helpen. Want op een gegeven moment sta ik met een kapotte auto in Duitsland. Kapotte auto. Ik had een vuil op de passagiersstoel liggen. En dus ik denk, ga ik even een prullenbak gooien snel voordat ik ga rijden. Ik loop naar buiten, gooi mijn deur dicht, klik, auto op slot. Dan sta ik midden in München met de auto op slot. En dan moet je toch even je eigen kunnen redden. En dat is me wel gelukt. Dus als dat lukt, dan moet het interview ook wel lukken, denk ik. Dan moet die hit zeker kunnen lukken. Ja, daar gaan we voor.